gaat het? Goed. Ja? Ja. En ben ik nou weer de nurste? Ja, gisteren in Panningen wel. Ja. Had ik de eerste plaats. Kijk, gefeliciteerd Dank ermee. je. Ja hè. Hi. Toen knabbelde hij een gat in de kokon. Eindeloze energie. Bijna, dat was de win. Dat was nog een keer de win. Maar ik kan er achteraan in ieder geval. Kun je een keer gooien? Pak maar een blikje. Probeer ze erin te mikken. Oh, dan moet mama gooien. Dan doe je 10 punten.
vandaag, hè? Hij volgt hem rijden, maar je volgt nog man. Super even vandaag, maar maakt niet uit. Ga maar ja. Oké, Echo, are you ready? This is it, the apocalypse is on right now. This shit is lit like a motherfucking torch right now. Echo, are you ready? Welkom in deze smaakvolle wereld. Bij VCLA versmakt deze vastelopen nog meer. Van culinaire hoogstandjes tot wassen handwassmiddelen. Dit is wat ze bij Oskins bestellen. Ik heb een frikandel, kaartje, hamburger, dagjes, kaartje, ja, en er zit een... Heb je een bier? Ik zonder bier. Oh, nog bier. Welkom in deze smaakvolle wereld. Kaartje, hamburger, bamijkijk, mexicano, lumpia, lumpini en er zit een toets. Heb je niet bier? Natuurlijk hebben we bier. Nee, niet zonder bier. Oh, nog meer. Als de zon weer doorgaat, de vaste noordenkleur. Zijn de dag, vind ik nog langer duur. Maar langer is er weer, nog lang niet afgedaan. Is goed niet als de kerk, nog lang niet in de nood. Het schiet wel op voor energie bestijgt. Nu slecht in Nederland. de skateboards op de stoep. Dieven en verkrachters en trap niet in de boek. Niet spelen met de lift en de grootmoeders. Ja, alsjeblieft, foto's voor het Bolleveer, dekdek voor de zoel. Dankjewel, dankjewel. Geef gul voordat je weer Wolfveer in de afras
afrastering voor de camp. We kunnen het gebruiken, want bij de komst van het Sprookjesbos het geit los. En ze hebben me zo gewaarschuwd altijd voor de grote boze wolf. Dus geef gul voor de wolf weer aan de afrastering. Wij zullen het niet vergeten. Kijk uit voor het stoeprandje. Lekker zoepen! Lekker zoepen! Pulske! Is club weer eindelijk onze aanvoerder de prins. Hij club van Noord naar Zuid en door met z'n al die race. Want FC Limburg is geboren. De vorstelijke vieren te hartstocht te leven. Dit is de domme zon op Holland, de kroeg is niet te vol. Toch niet de laatste keer weer doorknallen door en zijn ze mooi en wie te helpt niet weer brengen tot het allerlaatste woord. Vastelovend, al die jongeren heb ik gehad, nooit genoeg gehad.
Ik heb